Literaire Club Ter Bescherming van 12de Reserve Planeet AArdE. Literary Club to restore of a head start of 12 reserve planet Earth. Zo gaan we een gedicht voorlezen. De vertaling is nog steeds niet aanwezig. Translation is not yet in present. So we're gonna read it in original. Mooie dag zien droom. Titel: puntje, puntje, puntje. Die kandidaat. Puntje, puntje, puntje. Wees eerlijk. Be honest. Wees eerlijk. Wachten voor dit. Wachten voor dat. Voor iedereen wat. Voor iedereen wat. Hebt u weer, moedertje lief, blij ermee gemaakt? Hebt u weer, moedertje lief, blij ermee gemaakt? Puntje, puntje, puntje. Kan. Wat denk je? Die. Wat denk je? Dat. Wat denk je? Puntje, puntje, puntje. Kan. Wat denk je? Die. Wat denk je? Dat. Wat denk je? Puntje, puntje, puntje. Kan die dat? Puntje, puntje, puntje. Wees blij met jezelf, met alle schoonheden en wonderen rond jezelf. Be nice to yourself, to all beauties and wonders around you. En wees nice to moedertje planeet blauwe parel aarde. And be nice to wonderful, the most beautiful blue pearl planet in the neighborhood. En tot volgende keer. See you next time.